Je hoort het proficiat, een contractverlenging, daar zul je niet slechter van worden, neem ik aan, tot 2020. Wat een enorme tijd nog. Dankjewel. Ja, het is een lange tijd, ja, maar het is ook niks voor niks. Wat Marcel net zei, dat veel vertrouwen is in de club en mij. En ik dus ook in de club heb en zeg maar mijn plannen voor de toekomst ook. Ja, nou is een contract in de voetballerij iets anders dan in de normale wereld, zullen we maar zeggen. Maar het geeft wel aan dat jij het goed naar je zin hebt bij PSV en dat PSV tevreden is met hoe jij hier functioneert. Ja, inderdaad. Anders zou het ook niet tot deze overeenstemming zijn gekomen. Ja, hoe stel jij je de komende 5 jaar voor? Ja, ik kom met heel veel kampioenschappen, weer een mooie Champions League avonden. En dat ik gewoon steeds een belangrijkere kracht kan worden in dit elftal. En in de wetenschap, PSV een mooie springplank tot iets wat ooit nog moet gaan komen, maar voorlopig nog niet. Nee, voorlopig voel ik me heel fijn hier bij de club en zie ik voldoende mogelijkheden om hier verder te ontwikkelen als speler. En wie weet ooit een keer naar een andere club, maar op dit moment is mijn focus gewoon op PSV en niks anders. Trots ook, je bent een exponent van de jeugdopleiding. Heel veel van je maatjes hebben het niet gered. En jij zet hier je krabbel neer. Ja, inderdaad. Ik heb er heel hard voor gewerkt alle jaren. En het is mooi dat ik nu weer met dit contract weer een stapje heb gemaakt. Zeg maar. En dat het weer wordt beloond als jeugdspeler. Ja, wat zijn nou 1, 2, misschien wel 3 ambities die je hebt voor de komende jaren? Persoonlijke ambities bedoel je, denk ik. Hè? Ja, misschien in een paar jaar aanvoerder worden van het PSV. Ja, wat ik zei, landskampioenschappen vieren met de club. En wie weet ooit nog een mooie transfer, maar dat is nu nog niet aan de orde. En als ik nou iets heel gek zeg, uitgroeien tot een soort nieuwe Mr. PSV. Het is helemaal niks voor deze tijd, maar ik vind jou er wel een jongen voor. Die het misschien wel, je geeft het zelf ook aan aanvoerder, die dat misschien wel ook heel aardig zou vinden. Ja, op dit moment, zoals ik zei, voel ik me heel fijn hier bij de club. Dus als ik de rest hier van mijn leven zou spelen, dan zou dat echt geen schande zijn. Dan zou ik er evengoed heel trots op zijn. Maar elke speler heeft sowieso ambities. En mocht het niet zo zijn, dan zou ik mijn hele leven hier kunnen spelen. Mocht het niet zo zijn, dan zou ik ooit bij een andere club kunnen spelen. Maar dat is iets voor de toekomst.